Kim, de wachtopje. Hallo. Oh, hallo allemaal, dat used to be. Nou, welkom bij deze laatste video van 2021. Het is vandaag, zogenaamd 30 december. En morgen is het oudejaarsavond. En omdat oudejaarsavond dit jaar op een vrijdag is, publiceer ik nu dus deze video op donderdag. Want ik hoop dat jullie, ondanks de maatregelen, toch morgen nog iets leuks kunnen doen. Nou, ik weet niet of jullie dat ook hebben. Maar ik heb dus vaak aan het eind van het jaar dat ik terugblik op het jaar, ja, het afgelopen jaar. En dan kijk wat ik heb gedaan, welke doelen ik heb behaald en ook wat ik in het nieuwe jaar wil doen. Dus in deze video een terugblik en een soort van roadmap to success in 2022. Ja, juist. En laat me in de reacties ook vooral weten wat jouw hoogtepunten waren of hoogtepunt was van 2021 en wat jouw plannen zijn voor het nieuwe jaar. Ik heb natuurlijk een lijstje met mijn doelen die ik had voor 2021. En een aantal punten waren dat ik minimaal 50.000 volgers wilde halen. En eigenlijk ook wel 75.000. Ja, maar ja, dat wordt dan volgend jaar. Want ik heb wel nu ongeveer 55.000 volgers. Dus supergoed, ik ben super blij. Ik wilde ook een intermediate cursus maken. En deze cursus is ook helemaal af. Dus weer check. Oh ja, ik had, volgens mij was dat in 2021, een video gemaakt. This is so Dutch of typical Dutch things of zo. En ik dacht, nou, deze video gaat zeker weten viral. Want deze is zo grappig. Vond ik ook. Maar nee, die is niet viral gegaan. Maar ik hoopte wel dat tenminste één video dit jaar een soort van viral zou gaan. Nou ja, wat is viral gaan? Geen idee. Maar ik heb één video. De Daily Dutch Conversations nummer 1. En die heeft nu 250.000 volgers. Views. Dus een soort van viral. In elk geval ben ik heel blij hiermee. En hier heel trots op. Meer yoga en meer meditatie. Dat was ook een doel. Een persoonlijk doel. En Spaans leren was ook een persoonlijk doel. En meer een soort van balans vinden tussen werken en vrije tijd. Nou, dat was eigenlijk, dat laatste werd ook gedurende het jaar meer een doel. Want misschien dat de meeste van jullie weten dat ik ergens in mei, ja, een burn-out heb gekregen. In elk geval heb ik wel meer yoga en meditatie gedaan. Spaans nog steeds niet. Dus dat laat ik maar gewoon even gaan. Dat is nu geen doel voor het nieuwjaar. En ja, een balans tussen werk en vrije tijd. Dat is mijn grootste doel voor altijd. Niet alleen voor 2022, maar voor altijd. Oké. Nou, dit waren mijn doelen, maar er is uiteraard nog meer gebeurd. En ik ga alleen een paar hoogtepunten en dieptepunten delen. Nou, het begin van 2021 was vrij saai. Er was een lockdown. Ik heb wel veel gewerkt. Maar er is niet echt specifiek iets heel bijzonders gebeurd. 5 maart is een heel bijzondere dag. Want op 5 maart, dan ben ik altijd jarig. En het afgelopen jaar werd ik... Ja, wie weet het? Nou,
grappige is dat ik soms mijn naam google. Want ik wil weten, is er al een Wikipedia over Kim Joutsen? Helaas niet. Maar als ik Kim Joutsen intyp in Google, dan is de eerste suggestie Kim Joutsen age. Ik weet niet wie van jullie dat heeft opgezocht. Als je het echt wilt weten, nee, het is een geheim. Je mag raden in de comments hoe oud dat je denkt dat ik ben. Oké. Op 21 maart had ik een YouTube mijlpaal, namelijk 25.000 volgers. April. April was ook niet zo bijzonder. Maar ik deel eigenlijk niet echt veel over mijn liefdesleven of misschien niks. Maar eind april is mijn relatie uitgegaan. Een relatie van 2,5 jaar. Maar dan gaan we naar mei. 14 mei. Ja, in april of mei heb ik 21 shorts opgenomen. In deze 21 shorts praat ik over 20 preposities. En ik had ook een cursus daarbij gemaakt. Een gratis cursus. Als je je daar nog niet voor hebt ingeschreven, kijk in de beschrijving. Daar kun je de link vinden naar de cursus. Juist, ja. Oké, volgende. Echt best wel leuk. Ja, en dan eind mei. Toen stortte ik in vanwege een burn-out of ik was overspannen of het ging niet zo goed. We have to talk. At least I have to talk. En daar heb ik al een paar keer iets over verteld. Dus dat ga ik niet nog een keer doen. Het enige wat ik wil zeggen is dat we nu... juni, juli, augustus, september, oktober, november, december. We zijn 7 maanden verder. En ik heb nog steeds weinig energie. Dus misschien heb je ook gemerkt dat ik de laatste weken of maanden niet elke vrijdag meer een video heb geüpload. Want ik probeer nu dus meer te balanceren. Maar ja, voordat ik instortte, de dag voordat ik instortte, heb ik een samenwerking gedaan met Norbert van Ecolinguist. En velen van jullie kennen zijn kanaal. En velen van jullie kennen mij door zijn kanaal. Want wij hebben samen 2 video's gemaakt met 2 Engelstaligen die nooit Nederlands hebben geleerd. En in die video, of 2 video's, volgens sommige Nederlanders spreek ik het woord video niet goed uit. Anyway, video. Juist, 2 video's. Waarin ik Nederlandse zinnen voorlees. En zij moeten raden wat het betekent. Ik ga elke dag naar de supermarkt. So after hearing the sentence, I thought it's an elk day in a supermarket. And after seeing the transcription, there is a little dog near the supermarket. There's a little dog. Deze video's zijn echt aanraders als je die niet hebt gezien. Dus kijk naar de links in de beschrijving en kijk die video's. Toen op 14 juni ging ik voor 2,5 week naar Portugal om uit te rusten. Ik heb hier een hele vlog over gemaakt. Als je het leuk vindt, kun je dus die vlog kijken. Ik kwam echt met veel meer energie terug en heb toen in juli en augustus nog steeds heel weinig gewerkt. En ben begonnen met reïntegreren, heel langzaam. En ben ook begonnen met therapie. Om mij een beetje hierbij te helpen. Een beetje handvatten te krijgen. En proberen een beetje grip te krijgen op die rare kronkels in mijn hoofd. Is het gelukt?
denk dat de meeste rare kronkels wel altijd zullen blijven. In september heb ik een korte workation gehad in Zwitserland. Ik was voor het eerst naar Zwitserland gegaan. Ik zat in de Alpen. De natuur was hartstikke mooi. Het dorpje was mooi. Ik heb daar ook geparaglid. Daarna, in oktober, op 1 oktober, was mijn debuut op de Chinese sociale media. Bilibili, WeChat en Little Red Book. In april, geloof ik, ben ik benaderd door 2 Chinese vrouwen, Hao en Miao. En wij hebben samen veel voorbereiding gedaan om uiteindelijk elke week nu op deze 3 Chinese kanalen mijn video's te uploaden met Chinese ondertiteling. Hey, hoe gaat het met je? Ja, goed. Maar ik ben wel een beetje heet. En op 31 oktober behaalde ik mijn lang verwachte mijlpaal van 50.000 volgers. Oké. Een beetje wiggle. Hey! Bijna, ja! We gaan nu champagne drinken. Op 1 november organiseerde ik een giveaway op Instagram om te vieren dat ik dus 50.000 volgers had behaald. Nou, daar heb ik ook weer iets nieuws meegemaakt. Namelijk wat vele Instagrammers of YouTubers meemaken. Dat ik een impersonator had. Of er was iemand die een fake of nep profiel had gemaakt met mijn foto. Super freaky. En die mijn volgers berichtjes stuurde met you're the winner of the giveaway. Click this link. Nou, gelukkig dat vele volgers mij vervolgens een DM stuurden. Dus mijn inbox was vol met DM's. En na 2 uur kwam er nog een ander profiel. Ook een nepprofiel. Ja, dus ook een nieuwe ervaring die ik niet had verwacht. Oké, wat nog meer? December. Zijn we al in december? Ja, december. Oké. Op 3 december heb ik nog een gratis mini-cursus gelanceerd. Namelijk om te oefenen met grammaticale terminologieën. Dus als je nog niet bent aangemeld voor die mini-cursus, dan vind je ook die link daarnaar in de beschrijving. En op 21 december is er op DutchReview.com een artikel gepubliceerd met welke YouTubers jij het beste Nederlands kan leren. En wie staat er op nummer 1? Ik! Tadaa! Dat was 2021. Nou, en kort, mijn YouTube kanaal is ook gegroeid. Leuk. Ik heb 35.000 nieuwe volgers gekregen. 2,5 miljoen extra views. En in totaal 68 video's gemaakt. Waaronder 28 shorts. Dan als laatste de Roadmap to Success in 2022. Ja, wat zijn mijn doelen? Ik ga een paar nieuwe projecten beginnen. Nou, het eerste project is de cursus Dutch for Higher Intermediates. Ik ben al begonnen. Er staan nu een paar lessen online. De cursus kun je nog niet kopen. Maar als patron kun je wel al toegang krijgen tot de cursus en de lessen die ik publiceer. En als de cursus klaar is of bijna klaar is, dan gaat die online. Maar als je nu dus alvast wilt deelnemen, kijk dan op mijn Patreon pagina. Tweede project. Ik ga een community opzetten op Vibely. En hier zal ik challenges organiseren en virtual classroom opzetten. Ik ga daar geen les geven. Maar het wordt een soort van dat jullie samen kunnen studeren en elkaar kunnen helpen.
Het wordt wel een paid membership, anders komen er trollen en mensen die irritant gaan doen. Als je geïnteresseerd bent en later meer informatie wilt, stuur dan een e-mail naar info@learn-dutch-with-kim.com met geïnteresseerd in Vibely Community. En dan hou ik je dus op de hoogte. Ik wil ook nog een audiocursus gaan maken. De eerste audiocursus zal gaan over alles wat te maken heeft met Nederland, Nederlanders, het Nederlands. Als je daar interesse in hebt, je kunt daar aanklikken, Register Interest. In 2022 hoop ik de YouTube Silver Play button te krijgen. Dat lijkt me heel mooi als aanwinst op de muur. En ik geloof erin dat dat in 2022 gaat gebeuren. En natuurlijk voor mezelf meer zelfontwikkeling. Meer naar binnen gaan, introspectie, kalmte, rust, goed voor mezelf zorgen, goede werk, vrije tijd, balans. Als je het trouwens leuk vindt om mij wat meer te volgen, persoonlijk, mijn persoonlijke ontwikkeling of dingen die ik doe, dan kan dat op Instagram. En ik post niet alles wat ik doe. Niet alles is namelijk even interessant. Ik was onlangs begonnen met een daily quiz in de stories. Dit werd echt heel erg gewaardeerd door jullie. En toen bedacht Instagram van de een op andere dag, nou, deze functie halen we eruit. Ik hoop dat dit tijdelijk is en dat er straks een update komt en dat ik weer de multiple choice quiz functie vind in de stories. Want dit was wel echt leuk. Maar volg mij dus op Instagram als je dat niet deed en meer wilt weten over mij als persoon. Zo interessant. Of misschien komen de daily quizzes weer terug. Nogmaals, misschien had je het dus gemerkt dat ik niet meer elke vrijdag een video uploadde. Ik hoop dat uiteindelijk in 2022 ik weer op mijn oude energieniveau terugkom. Zoals van voor de burn-out. Maar dan met een betere balans. Dat wel, tussen werk en vrije tijd. En dat ik dan toch weer elke vrijdag een video kan uploaden. Maar nu is het dus om de week. En de ene week maak ik een video. De andere week ben ik bezig met een van de andere projecten. Zoals cursus voor higher intermediates, audiocursus, mijn Vibely community, mijn Patreon community, mijn Chinese kanalen. Best veel. Oké. Nou, we zien waar we naartoe gaan. Het zijn mooie doelen. Ik hou van jullie. Ik hoop dat jullie me blijven volgen in het nieuwe jaar. En als je wilt, deel dus een hoogtepunt of meerdere hoogtepunten van jouzelf in de comments. En of wat jouw doel is of doelen zijn voor 2022. Ik wens jullie morgen een heel fijne, mooie oudejaarsavond. Ik hoop dat je toch met vrienden of familie kan zijn. En ik wens jullie natuurlijk allemaal een heel mooi en gezond nieuwjaar. Ja, tot in het nieuwe jaar. Een heel fijne dag. Doei!